Oh nee! Oh, waarom moeten die beurs van me altijd zo vroeg repeteren? 1, 2, 3, 4! Oh, dat is Luca. En dat Martijn. Oh, Robin. Hier springt hij met Blue Sweat Shoes. A 1, a 2, a 1, 2, 3. I'm for the money, for the show. Get ready.